Hey, hallo allemaal en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Normaal zou ik zeggen dit is mijn derde vlog, maar dit is het niet. Ik heb in de week een extra vlog gemaakt over een van de raarste verslavingen. Moest je deze nog niet gezien hebben, ga dan maar eens kijken. Dus, bij deze is dit mijn vierde vlog. Als je nieuw bent op mijn kanaal, dan wens ik jullie van harte welkom. Ook voor de mensen die niet nieuw zijn, welkom. Jullie hebben het misschien al gelezen aan de titel van mijn filmpje. Vandaag gaan we Action Snacks proeven. Ik was in de week aan het wandelen in de Action. Toen ik voorbij de gang van de snacks wandelde, kreeg ik ineens een leuk idee. Ik zag dus veel snacks liggen die ik zelf nog nooit geproefd heb. En ik dacht bij mezelf, waarom koop ik er geen paar? En probeer ik die uit terwijl ik mijn vlog maak. Nu moet je weten dat er veel snacks of andere eten zijn die ik niet meer kan eten en ziek van word. Omdat ik op 5 oktober 2015 een gastric bypass heb laten doen. Voor de mensen die een gastric bypass niet kennen, dat is een maagverkleining. Maar daar vertel ik wel meer over in een van de volgende vlogs. Ik heb hier bij mij een plastic zakje. Voor in geval als ik toch ziek word. En ik heb uiteraard ook wel drinken bij om het eens goed door te spoelen. Nu, deze drinken komt niet van de Action, maar van de Aldi. Is heel lekker en is zero. Dus geen suiker of misschien gewoon toegevoegde suikers. Ik heb 5 verschillende soorten snacks gekocht en ik ga die beoordelen. Dus, heb jij zin in deze video? Doe dan een duimpje omhoog. Vergeet ook niet te abonneren op mijn kanaal. Duw ook dat belletje aan voor als ik een nieuwe video plaats en dan krijg je daar een melding van. Oké, laten we beginnen. De snacks die ik gekocht heb waren ook helemaal niet duur. Deze wasabi peanut spicy was maar 1,35 euro. Deze katjang peri spicy was maar 87 eurocent. En deze grootste, de maiskorrels, was maar 69 eurocent. Deze bruschetta met tomaat en ajuin was maar 99 cent. En deze bruschetta met rozemarijn was ook maar 99 eurocent. Dus in totaal heb ik maar 4,89 eurocent betaald. Dat is echt niet veel. Nu, ik zie dat ik 2 pakjes snacks met spicy heb gekocht. En daar kan ik echt niet tegen normaal. Dus het kan zijn dat ik daarvan ziek word. Oké, dus ik heb mijn camera eventjes gedraaid, omdat het nogal moeilijk was, omdat ik het anders niet kan openen. Ik heb mijn 2 handen nodig voor dingen open te doen en zo. Nu, mijn eerste dat ik ga proeven is de wasabi peanut spicy. Laten we beginnen. Ben benieuwd. De geur, ik vind het niet zo lekker, alleszins. Het is zo, ik weet het niet, het is zo een notengeur. Je weet zoals, dus als je zo in de winkel zo van die zoute noten gaat kopen. Daar riekt dat naar, zo. Of zo, ja, echt zo van die peanutsnoten, daar riekt dat ook naar. Ja, het is echt wel hard. Niet lekker. Oké, niks aan te doen. Laten we eraan beginnen, hè. Niet zoveel. Oké, ik zou zeggen, ik ga er dus eentje pakken, kijk. Zo ziet het er dus uit. Ik ga deze proberen. Oh my god. Hoi! Oh my god. Oké. Voor mensen die van heel veel pikant houden, raad ik deze wel aan. De smaak op zich is niet zo slecht, maar het is wel vrij pikant. Dat moet ik eerlijk toegeven. En ik zelf zou het nooit niet meer kopen. Dit is zoiets van eeuw. Ja, ik zeg, de smaak op zich is niet zo heel slecht. Dus het smaakt echt zo van die peanutsnoten. Maar als je het in je mond steekt, goh, dan voel je dat precies zo echt zo branden. Dat is echt niet normaal, echt spicy. Dat zeker. Oké, de volgende.
En gelukkig de laatste met spicy is de Katjang Pedis Spicy. En zo ziet dat er dus uit. De verpakking is wel mooi en als je op zicht kijkt, dan ziet het er zo'n beetje krokant uit, zie. Dus ja. Oké, dus laten we dan maar aan beginnen, zeker. Hè? Oh, ik ben niet voor dat spicy gedoe, hè. Maar ja, niks aan te doen. Alles voor mijn kijkers. Alles. Oh my, zeg, wat is dat? Ik doe dat dus open, dat pakket. Amai. En die geur, dat walmt er gewoon zo uit. Dat is niet normaal. Hé, hey, wat is dat, jong? Dat ziet raar. Ik weet niet hoe ik dat moet beschrijven. Ja. Yeah. Ik weet het niet. Nu, de geur... Ik kan echt de geur niet beschrijven naar wat dat eigenlijk riekt. Maar het zicht eigenlijk... Het is zoiets krokantachtig. Het zijn zo van die noten. Dus daar lijkt het op. Zo noten die eigenlijk zo geroosterd zijn. Allee, we zullen er eens eentje proeven, hè. Mm-hmm. Ja. Oké. Deze is raar. Deze is heel raar. Oké, dus deze is echt heel raar. Bij die wasabi noten, daar, als ik daar zo eentje van in mijn mond stak, dat was direct al pikant. Maar echt heel pikant. Nu, als ik deze in mijn mond steek, dat is niet van in het begin direct pikant. Dus je hebt dat... Dus je steekt dat eigenlijk in je mond. En dan moet je zo even wachten. En dan pas komt dat pikant. Maar ik moet wel zeggen dat deze niet zo pikant is als die wasabi-noten. Die wasabi-noten waren echt heel pikant. Die waren gewoon niet normaal. Nu, we gaan er nog eens eentje proeven. Want echt zo pikant was het niet. Misschien moet ik deze pakken. Oh my god, dat is een dikke. Zie, dat is een hele dikke. Hè? Niet normaal. Amai, moet ik die gaan? Ik ga in brand staan. Ik zal mijn telefoon helemaal in zicht laten dat ik direct een brandweer kan bellen of zo. Ik weet dat niet. Ja. Ja. Nu komt het. Nu komt het. Hoho. Oké. De smaak op zich van deze noten zijn eigenlijk niet zo slecht. Dus die zijn eigenlijk wel lekker. Nu, deze smaken niet naar die peanutnoten eigenlijk. Die smaken eigenlijk gewoon van die gewone nootjes. Dus je weet wel wat, dus van die zoute nootjes, hè? Maar dan zonder zout. En het pikant, ja, dat komt daarna, maar echt, dus zo heel pikant is het niet. Dus het is zeker geen... Zeker niet, dus zeker niet hetzelfde. Nu, of ik het nog eens zou kopen... Nee, ik vind het ook niet zo heel lekker. Het is ook niet echt heel slecht, maar persoonlijk vind ik het niet zo heel lekker. En ik ga het zeker geen tweede keer kopen ook niet. Nee, het is niet mijn ding. Ik ben blij dat ik van de spicy gedeelte af ben. Oké, mijn volgende snack, dat is iets met maïs. Daar staat opgeschreven corn, roasted en salted. Dus dat ziet er dus zo uit in de action. Nu, mijn gedacht, ik weet niet wat dat is, maar als ik dat zo zie, dan zijn dat zo van die geroosterde maïs. Nu, iedereen kent wel maïs en ik denk dat ook dat iedereen dat wel eet. Ik toch alles, ik alleszins wel, sorry. We gaan het eens open doen. En dan gaan we er eens van proeven. Ik denk... Ja, er staat alleszins geen spicy op, dus dat kan niet pikant zijn, denk ik, hè. Nu, het ruikt... Het ruikt ook helemaal niet naar maïs. Ik weet niet. Je ruikt wel dat het zo geroosterd is, maar echt zo naar maïs smaak... Nee, het ruikt er alleszins niet naar. Wacht, hè. Ik heb er een paar gepakt. Ik ga het even jullie laten zien. Dus het ziet er zo uit. Ah, ze vallen om.
Ja, ik kan ze dus niet laten zien, maar echt zo. En dus. Ja. De smaak is wel lekker. Ja, heel lekker. Ja. My god. Ja, deze is wel lekker. Dus het smaakt niet echt naar mais, maar het smaakt zo van die, ja, dus zo van die gedroogde of geroosterde korrels eigenlijk. Met zout, want je proeft het zout ook eigenlijk erop. En, maar het is wel heel lekker van smaak, dat moet ik wel zeggen. Of ik deze nu nog eens ga kopen? Ja, ik denk het wel. Het is wel heel lekker. Ik ga even nog eens proeven, hè. You need. Oké, heel lekker dus. Okay. Ik heb ondertussen nog maar 2 snacks over. En dat zijn zo'n 2 bruschettas. En wat zijn bruschettas? Naar wat dat ik kijk op de verpakking. Dat lijkt zo'n beetje op van dat brood, maar op van dat Frans brood, maar dan zo geroosterd, want het voelt ook wel heel krokant aan. Nu, de eerste bruschetta dat ik ga proeven, dat is 1 met tomaat en ajuin. Dus als je graag tomaten eet, of ook heel graag ajuinen eet, dan kan deze wel. Nu, op zich denk ik niet dat dat slecht is. Het is zo, ja. We gaan het eens proberen, hè. Niks aan te doen, hè. Dus we openen dat pak. En dan gaan we eens proberen, hè. Dus van de 5 snacks is er nog maar eentje dat ik wel graag eet. Maar de andere 2 spices, daar ben ik niet zo voor. Oké, dat ziet er dus zo uit. Dat zijn van die klein, dus van die klein geroosterde broodjes precies. Het ruikt naar. Het ruikt een beetje naar pizza of zo, ik weet dat niet. Ja, het is zo. We gaan het proberen, hè. Ja, wel lekker. Sorry. Ja, sorry, ik mag dus niet spreken met mijn mond vol, want dat is eigenlijk vrij onbeleefd, maar goed. Oké. Ik weet niet. Het smaakt wel lekker, vind ik, persoonlijk. Het smaakt naar tomaat en het smaakt ook wel naar ajuin, dus geproef dat er ook wel in zit. Het smaakt ook naar brood, naar gewoon brood eigenlijk, maar dat is zo'n brood dat je zo in, dus dat je eigenlijk zo in de oven steekt en zo een beetje goed laat krokant bruin worden. En dan is dat zo goed krokant zo, en dan zeg je dat zo in de mond en oh, wat dus naar dat smaakt dat. Dus het is zo van dat krokant brood met tomaat en ajuin. Ik ga er toch nog eentje ervan eten, hè, mannetjes. Want het is wel lekker eigenlijk. Ja, ik zou het zeker nog eens kopen. Lekker. Ja. Deze is een. Dat is zeker een aanrader. Ik zeg niet dat ik zo'n hele zak kan opeten. Maar ik kan er wel gerust een paar van eten. Dat is heel lekker alleszins, ja. Oké. Dan zijn wij aan onze laatste snacks toegekomen. En dat is, again, de bruschetta. Maar dan met rozemarijn. Dat is zo een soort van, ja, dat is zoiets groenachtig. Ik weet eigenlijk niet goed wat dat is, rozemarijn. Maar ik denk dat iets is van kruiden of zoiets dat ze eigenlijk in het eten doen. Nu, dat ziet er ook wel Italiaans uit. Dus, maar dat zijn dus ook zo van die broodjes. Maar dan met rozemarijn smaak. Hoe dat die proeven, dat weet ik niet. Dat gaan we nu proberen ze. Ik pak even mijn schaar.
Ik moet zien dat ik mijn haar niet half afknip. Oké, we doen dat open. Maar het is wel straf van geur, deze. De geur is wel straffer dan die andere. Ik vind de geur... Op zich vind ik de geur niet zo lekker, eerlijk gezegd. Maar ja, we kunnen dat nog niet uitgaan, want hoe het dat smaakt... Ja, dat smaakt meestal altijd anders. Dus we gaan eens proeven, hè. Dat is mijn rozemarijn, hè. Het ziet er ook zo uit. Gaan we dat eens proeven, hè. Da-da-da-dum. Ja, ook lekker. Ja, deze is ook wel heel lekker. Ik moet zeggen dat de geur op zich niet zo lekker was, maar als je er echt van proeft, ja, dan is het wel best lekker. Dus ik moet wel zeggen, mijn twee favoriete snacks zijn deze en die andere met tomaten. Die mayo's vond ik vrij best ook wel lekker. En met die twee spicy snacks, daar ben ik absoluut niet voor. Echt niet. Maar voor ik de video ga afsluiten, ga ik toch nog eens eerst een beetje drinken, denk ik. Want een beetje doorspoelen, hè? Je snapt dat wel, hè. Dus we gaan een beetje doorspoelen. Ah ja. Als jullie in Aldi zijn en jullie kijken deze, dat is de Argum Zero. Zeker kopen. Die zijn echt heel lekker. En dit heb ik niet nodig gehad. Yay! Zo, dan zijn we aan het einde gekomen van deze video. Hopelijk hebben jullie er een beetje plezier aan gehad. Laat zeker weten wat jullie ervan vonden. Doe een hele dikke duim omhoog. Abonneer zeker op mijn kanaal. En klik op het belletje om op de hoogte te blijven van deze video. En je krijgt altijd een melding ervan. En ik wens jullie allemaal een fijne week toe. En ik zie jullie graag terug volgende week met een gloednieuwe video. Daag!